gemak Noor, op gemak. Ja. Ik moet gewoon denken, dus het dat goed is, hè? Ja, goed. Ja? Ja, hij ligt klaar. Zo Nummer dan niet de 1, grote. nummer 1. Ga bitte met je handen onder. Kom maar, Noor, in die trainen. Wordt niet met Twitter leuk, jongens. Lucas, we gaan dan straks weg, hè, jongen? Ja, En we dat gaan nog is naar 1. Eurotuin. Ga hij mee? Ga hij mee? Gaan jullie ook mee? Naar Eurotuin, naar de Eurotuin. beste winkel. Dat zijn hoeft niet naartoe. Laat voor je been. Ja, goed. Ga hij een brug maken? Ja. Ja, goed worden. Zijn er nog twee klaar? hè? Ja, goed. Ja. Ja, heb er nog klaar weer. Goed. Ja. Goed. Ja, mooi Erik, kom aan. Ja. Ja. Wow. Ja, mooi Nog Erik. een hè. klaar. Hij kan- Zijn uw vingers bijna versleten? Ja. Hey, dat kan niet gaan. Ja, ja. Ja, Noor, dat was ook geen punt. Je hebt gereden. Jullie zat er ook 1, in. 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4 maar 4 is 16. En 9. 16 en 9. 25. 5 en 3. Niet 25 en 3. 28. 28. Ja. Mooi. Je hebt gewonnen. Dat was gewonnen. op het randje, niet?